De Hilto in Horst bestaat 50 jaar en ook op deze jubileumeditie van de regionale beurs waren weer vele Venraayse ondernemers aanwezig. Er is zelfs een compleet Venraay bloeitpaviljoen ingericht. Een rondje Venraayse ondernemers, gemeente Breed. Nou, buiten de eerste dag gisteren dus dat het aardig koud was hier. Ik wil niet zeggen tegen het vriespunt, maar om nou uren zo te blijven staan, dat was niet echt ideaal. Maar vandaag is het uitstekend, dus ja, en een extra dikke vest aan, dus geen probleem. Venraay paviljoen, trekt dat nou extra veel mensen of merk je daar niks van? Ik merk niet zozeer dat je extra veel mensen trekt. Ik merk wel, wat ik heel erg leuk vind, als mensen dan komen en dan zeggen van oh nee, maar we weten waar je zit, daar op de hoek. En dat vind ik gewoon heel erg leuk, dat mensen je herkennen. Ja, nou, dit is voor mij de eerste keer voor Gastro Bartof. En ik moet zeggen, het valt me niet tegen. We hebben het leuk te doen. Ja, lekker werken. Ja. Niet bijna tijd om in Venraay ook eens een Hilvee te organiseren in plaats van een Hilto? Nee hoor, want dan is hier niks meer te doen. Dus dat gaan we niet doen. Nee. Zelfs de Schouwburg aanwezig op de Hilto. Waarom eigenlijk? Altijd goed om zichtbaar te zijn en om mensen te laten zien dat we er zijn. Dus vooral na onze verbouwing denk ik leuk dat we de mensen wat kunnen vertellen over wat er is veranderd. En ja, altijd leuk om zichtbaar te zijn. Ik ben eigenlijk op zoek naar klanten, maar die kandidaten zijn ook van harte welkom. Het is goed om nieuwe, vooral ook Nederlandse medewerkers te kunnen werven. Eerste keer dat je op de Hilto staat? Ja, voor ons is het de eerste keer dat we op de Hilto staan. In hoofdzaak staan we op de Hilto om naamsbekendheid. Dus het is niet puur en alleen om zaken te doen. Het is ook een consumentenbeurs, zoals je weet. En het is fijn voor ons om ons weer bekend en ons gezicht weer te laten zien. Uitbreidingsplannen binnenkort? Wij breiden op dit moment al flink uit. De markt trekt erg aan. En wij vinden op dit moment vele nieuwe relaties. En we zijn de laatste 1,5 jaar ook flink gegroeid. Roel, heb jij wel tijd om op zo'n beurs te staan? Nou, eigenlijk niet. Want ik moet heel eerlijk bekennen dat ik er ongeveer nou een uurtje ben. We hebben verschillende evenementen dit weekend lopen. Dus het is wel lastig om te zorgen dat ik hier, of dat deze stand bemand is. Ja, dat klopt. Maar je hebt flink wat aanloop of valt het tegen? Nee, de aanloop is goed. Heel veel mensen zijn heel enthousiast. We hebben ook een beetje het thema proberen aan te houden wat ze hier in Hilto houden. Dus nee, op dat gebied ben ik heel erg positief. Niet bepaald weer voor zonnecellen, of toch? Nou, gelukkig werken zonnecellen altijd, ook als het een beetje bewolkt is. Een zonnecel heeft het liefst licht, zoveel mogelijk. De zon is natuurlijk het beste. En een zonnepanelensetje is niet zo duur. Je hebt het binnen 6 jaar terugverdiend. Dus ja, wij zijn erg blij met deze beurs. Je hebt al eerder op de Hilto gestaan? Ja, de vorige keer hebben we ook meegedaan, 3 jaar geleden. Dat was ook heel, ja, daarom staan we weer hier natuurlijk. Hekwerkland uit Zwolle op de Venraay bloeitpaviljoen. Wij staan hier bij Kusters 2.0, een Venraaysch bedrijf, daar hebben wij bij aangesloten. Omdat wij ook daar een gedeelte van onze showroom hebben. Ook hebben we samen met Kusters 2.0 en het Hufhoeveniers uit Overloon, de Brabanders, hebben wij samen de rotonde bij Intertuin in Venraay aangekleed. Wat voor ons een reclameplaatje is. We hebben de cent samen met Kusters om een breed publiek te trekken, onze klanten een breed en totaal concept te kunnen bieden. Edgar, de vakgarage niet in het Venraay bloeitpaviljoen, waarom niet? Omdat wij dit jaar met 3 collega's hier staan. Dus Maashorst uit Metrik, Gommelswit uit IJsselstein en ikzelf uit Venraay hebben gekozen om een neutraal gebied te staan. Of met z'n allen een goed gevoel erbij hebben. En een zeer grote stand, dat zou daar ook niet gepast hebben meer?
Oh, dat had wel gekund, maar ja, omdat we met z'n drieën hebben we ook gezegd, pakken we ze ook leuk uit en we gaan ervoor. Dus we hebben 100 vierkante meter en ja, een leuke, opvallende stand. Iedereen is er heel blij mee. Ja, wij zijn hier op de Hilto in ieder geval om onze brommobielen te promoten. Waar we vanaf mei 2017 weer dealer van zijn geworden. Van de Ligier en de Microcar. En zoals we hier bij deze sportieve Ligier staan, is die uitgerust met een DCI-motor. Wat houdt dat in? Dat is een common rail dieselmotor, dus zuiniger en stiller. Ja, en is uitgevoerd met een computer en alles, waar we ook al de apparatuur voor moeten hebben, zeg maar. Dus hij wordt ook al uitgelezen met een computer, een laptop, zal ik maar zeggen. Veel belangstelling daarvoor of valt het nog tegen? Nee, we mogen niet klagen. Dus de belangstelling is groot, dus we gaan afwachten naar de beurs of dat zijn vruchten af gaat werpen. Zwembadcompagnie, eigenlijk verwacht in het Venray-paviljoen, maar waarom niet? Nou, we staan al jaren in het eerste paviljoen. Als je binnenkomt, beter kun je niet hebben. Vind je van de belangstelling hier? Valt het mee, valt het tegen in vergelijking met andere jaren? 'S Middags was het zeer goed en 's avonds was het wat minder. Het zijn lange dagen zo? Ja, maar ja, je zult er toch doorheen moeten hoor. Levert wel wat op. Eind van de rit kan ik het vertellen.